Venray behaalde vorige week tegen SSS 18 haar eerste punt van de competitie. Trainer Koenen zag deze week Brian Rooks en Bram Wievermans terugkeren. De basisopstelling deze middag is: op doel Brian Rooks, in de achterhoede Aaron Fransen, Stefan Dijk, Robert Willemsen en Roel Cornelissen. Het middenveld vormen Stijn Brinkman, Bram Kirsten, Stan Kirsten en Jeroen Vullings. En in de voorhoede staan Niek Verstegen en Bram Wievermans. Trainer Gerard Doeven van Promovendus Wilhelmina start met de volgende 11 namen: op doel Mickey Peurskens, in de achterhoede Lars Joosten, Sven Peters, Martijn Witjes en Ilias Dari. Op het middenveld Hatem Haibat, Mitchell Sonneville en Niels Royakkers. De voorhoede vormen Wessel Adriaans, Placide Avu Joa Njo en Aymane Emrabet Elouet. Nu Venray van de hatelijke 0 af is, wil het ook gaan voor de eerste 3-punter. Deze middag gaat het voortvarend van start. Het ontbreekt echter een beetje aan geluk, want deze treffer wordt afgekeurd wegens buitenspel. De vrije trap die Wilhelmina krijgt toegekend zorgt dat zij in de aanval kunnen. Uiteindelijk leidt dit tot een overtreding van Venray waar een vrije trap aan Wilhelmina wordt toegekend. Die vrije trap gaat keurig over de muur. Doelman Rooks kan er niet aankomen en Rabet Elouet zet Wilhelmina in de eerste de beste mogelijkheid op voorsprong. We zijn dan een goede 10 minuten onderweg. Inworp SV Venray. Balverlies. Wilhelmina krijgt vervolgens van Venray iets te veel ruimte. Rooks staat aan de grond genageld als Wessel Adriaans vrij vlot na de eerste tegentreffer, de tweede van de middag, achter de Venray doelman legt. 0-2. In de 13 minuten is de stand geworden 0-2. Venray gaat niet bij de pakken neerzitten. Een inzet van Brinkman wordt hier gepakt door Beurskens. In de volgende inzet, wederom van de aanvoerder van Venray, zorgt ervoor dat Beurskens gestrekt moet gaan en een hoekschop weggeeft. De hoekschop vervolgens. Deze is prima. Robert Willemsen kopt de bal binnen. Na een kwartier staan er al 3 doelpunten op het scorebord. 1-2 is de nieuwe tussenstand. Tegenaanval van de bezoekers. De aanvaller krijgt de bal niet direct onder controle, maar kan toch voorzetten. En Hatem Haibat is zowel Aaron Fransen als doelman Rooks de slim af en legt de bal in het hoekje. Na 27 minuten staat het 1-3. Een doeltrap van de bezoekers. Bram Kirsten met de balverovering. Zijn naamgenoot Wievermans begint in een actie. Hij legt breed op Brinkman. Die kan meegeven aan Stan Kirsten. Maar liefst 3 verdedigers willen dan de bal afstoppen. Wat Kirsten de kans geeft breed te leggen. Niek Verstegen blijft kalm en brengt de marge iets meer dan een minuut na de tegentreffer weer terug tot 1. De stand is nu 2-3. Nou.
Een voorwaartse inworp van Stijn Brinkman. Bram Wievermans haalt de achterlijn. En hij zet voor. Nick Verstegen staat volledig vrij. En schiet wellicht iets te gehaast. Helaas over het doel. Inzet van Venray richting het vijandige doel. Wilhelmina kopt. Maar de bal komt bij Willemse. En die wil de bal spelen. Doelman Burgers komt naar de bal en komt zelf ten val. De arbiter ziet er echter een overtreding van Willemse in. Verstegen met de actie in de 16. Geeft de bal goed mee op Wievermans. Een verdediger van Willemse schopt hem van achter neer. Was dit geen overtreding? Kom op. Venray komt goed uit de kleedkamer. Aaron Fransen speelt Brinkman in. Die herkent de beweging van Nick Verstegen en schat deze op waarde. Een goede bal. Verstegen loopt langs de uitgekomen doelman van Wilhelmina en legt het leer zo in het net. 5 minuten na de pauze stelt Venray orde op zaken en heeft de gelijkmaker op het scorebord gezet. Een lange aanval van Venray. Uiteindelijk een voorzet van Aaron Fransen. En via nota bene Wilhelmina-verdediger Martin Witjes gaat de bal op de lat en stuit hij weer het veld in. Maar helaas voor Venray niet over de lijn. De toegekende vrije trap wordt genomen door aanvoerder Brinkman. Wievermans stapt over de bal heen en de bal gaat het doel in. Venray staat op een 4-3 voorsprong en in deze fase is dat ook terecht. Enkele minuten na de treffer van Venray heeft er iets plaatsgevonden langs de kant van het veld. Dit is door de assistent-arbiter waargenomen. De arbiter gaat met hem in overleg. Wat er vervolgens gebeurt is dat de wedstrijd in eerste instantie tijdelijk gestaakt wordt, maar daarna het bericht volgt dat de wedstrijd definitief gestaakt is. De tussenstand van 4-3 staat dan op het scorebord, maar wat er verder met deze wedstrijd gebeurt is nog onduidelijk. Nick Verstegen na de gestaakte wedstrijd Venray tegen Wilhelmina, stand 4-3 met nog 20 minuten te spelen. Wat kan je erover kwijt? Ja, ik denk dat het heel jammer is dat de wedstrijd gestaakt wordt, want we zaten goed in de wedstrijd, we kwamen op 4-3 en ja, het zag er eigenlijk uit dat we de eerste 3 punten over de streep zouden gaan trekken en dan is het heel jammer dat je door zoiets gewoon uit de wedstrijd wordt gehaald en dat de wedstrijd gestaakt wordt. En wie weet wat voor gevolgen dit gaat hebben voor de club en voor ons. Ja, is iets te zeggen over de reden van het staken, want je hebt natuurlijk vanuit het veld iets meer meegekregen dan van de zijlijn. Ja, ik hoorde van de grensrechter dat oerwoudgeluiden gemaakt zijn, maar ik weet ook niet door wie en het is allemaal nog niet bevestigd, maar ik kan er voor de rest ook geen zinnig woord over zeggen. Helemaal niks gehoord vanaf de zijkant. Ik weet ook niet wat er is geroepen. De grens had het opgevangen, zei die vanuit het publiek. Als het is geroepen vind ik dat gewoon schandalig, dan hoort er niet bij. En dat is ook gewoon jammer dat daardoor de wedstrijd stilgelegd wordt. We zitten er eindelijk goed in, we maken de 4-3, we komen weer voor. En ik had gewoon het idee dat we de wedstrijd uit zouden spelen en dat we eindelijk 3 punten hier zouden houden. Ja, we staan eigenlijk tegen de verhouding in vrij vlot. Ik geloof binnen 11 minuten 0-2 achter.
Ja, een beetje een repeterend verhaal bij ons. Ik denk dat we op zich best redelijk beginnen. We creëren wat kleine kansjes en 2 keer met de oorknipper en we staan 2-0 achter. En, dat is wel een beetje, ik denk het verhaal van dit seizoen. We krijgen zoveel te makkelijk tegen en dan komt er voortaan zo'n druk op iedere kans dat je ze eigenlijk wel allemaal af moet maken om toch in de wedstrijd te blijven. En, ik denk na de 2-1 komen 2 van Robert komen goed terug in de wedstrijd en zie je dat we er wel in blijven geloven en dat is andere wedstrijden wel eens anders geweest. En maken er door hier een wedstrijd van door de 3-2 te maken en in de tweede helft lopen we er eigenlijk overheen. Ja, dat is zeker zo en dat hebben we ook al vaker gehad dit seizoen, dat we gewoon eerst achterkomen. En dat is jammer, dat moet nog steeds anders en die jongen die had ook al gewoon aangepakt moeten worden voordat hij kon schieten. Maar aan de andere kant hebben we wel karakter getoond en zijn we vandaag wel teruggekomen vanuit de achterstand. En dat hebben we nog niet eerder gedaan. Dus daar is ook wel wat van te zeggen. En dan zeg je, ik speel liever op middenveld. Je komt natuurlijk zelf nu minder in scoringspositie. Hoe vind je jouw eigen inbreng in het verdedigen als het aanvallende vlak op dit moment? Vandaag had ik misschien aanvallender iets meer mogen bemoeien met het spel. En ik was vooral verdedigend bezig. We wisten van tevoren dat ze technische spelers hadden, goed aan de bal, die het spel bepaalden. Dus ik heb gewoon voor mezelf gesteld 1 doel en gewoon die jongen uitschakelen. Maar aanvallend had ik me wel af en toe meer mee mogen bemoeien. Tweede helft kwam ik een keer op en toen werd het gelijk gevaarlijk. Bal op de lat, dus... dat zijn dingen, ik speelde de eerste keer op de back, op de rechtsback dan in dit geval. Daar kan ik ook nog van leren. Volgende week Venlose Boys, daar is Sjoerd van der Koelen trainer. Dat is natuurlijk een Venlose jongen, heeft hier gevoetbald. Die weet natuurlijk alle ins en outs. We moeten gewoon uitgaan van onze eigen kracht. En als we dat tegen elke tegenstander doen en we hebben een goede dag te winnen gewoon. Ja, dat zullen er wel meer zijn, maar ik denk dat we deze wedstrijd gewoon en dat we het wel goed hebben gedaan. Als je ziet dat we zo snel achter staan. En, dat is wel iets waar we verder mee kunnen, dus dat zien we met vertrouwen tegemoet. Ja, dan hopen dat we de volgende wedstrijd hier met iets meer punten staan. Ja, dat is niet zo moeilijk, want nu hebben we er geen.